Voorzitter Pieter Spinter van de Harkemasse Boys kocht het veld door en sjocht dat het Harkemasse Boys gehalte bij Cambuur stadig ongrut is. Martijn Barto en Henk de Jong verkasten verliezen hier al. Oebele Skokker kan dit seizoen oer naar Ljouwert. En dan is er ook nog Mart Dijkstra die het blessure is. Best dan ook rustig? Ja, in principe wel. Dit is gewoon een teken dat Cambuur een goed schoudeраpparaat had om zo'n spelers te vinden hier in Noorden. Dacht dat ik een beetje zeer? Nee, die jongens die willen zo mogelijk voetballen, die ambities. En het is wel mooi voor u dat die jongens daarheen gaan. Het is wel jammer voor u, maar nee, zeer dat het net. Harkemasse Boys degraderen uit de topklasse en zich 14 spelers voortgaan en komen. In de oefenwedstrijd sneun liet de ploeg al meer zien als het hele seizoen daarvoor. Het nam zelfs brutaal bij de leering troch een strafschop van de nieuwe spits Age Huisboersma. Als dit een voorbeeld is van het komende seizoen, dan zit er nog wat hier. En dan missen al die spelers van vorig jaar. Die blauwe binnen, die missen we al hier. Dus wie mis ik nu een stuk of zo. Dus ja, dat ligt wel aardig. Ben je hem nou wat selectie onbelangrijk klaar? Nee, ik ben nog met mijn achterhoede speler ook nog. Bij Cambuur wordt dit stuit nog een investering in verdedigers. Tim Bakers wat ongelutsen en Leon Broekhoff wat een verliezen weken contracteren. Daarmee wordt de kans voor Mart Dijkstra wel lietser om hem bij Cambuur in de basis te spelen. En luidt misschien hier de kans voor Harkemasse Boys om Mart Dijkstra weer om te hebben. Ja, nou ja, ik bedoel, ik heb nog een contract voor dit jaar en ik ga er gewoon alles aan doen om zoveel mogelijk weer te spelen. En ja, we zullen zien wat Schipstrand. En vorig jaar ook heb je gezien dat er heel veel blessures bij zijn gekomen en door de loop van het seizoen ook. Dus ja, gewoon zorgen dat je fit blijft en ja, deze voorbereiding is daar goed voor. Ja, natuurlijk bloedt maar buis. Wat zijn we nou blijven? Oebele Skokker kwam nu en ik waarom op het oude en waar door de speaker onkundig als de Maradona van de Waarden. Voor hem is de oergang van het amateurniveau naar de profs een grote stap qua trainingsintensiviteit. Het is het dubbele sowieso. En ja, daar moet je verstandig mee omgaan. En ik moet zeggen, ja, de communicatie met de technische staf en de medische staf, dat gaat prima. En ja, we bouwen dat gewoon heel rustig op. Het is voor Oebele Skokker natuurlijk een hele grote oergang, hè? Ja, maar dat is zo natuurlijk. We hebben weer een heel ploegje. We hebben kei en de kei getraind. Iedere dag 2,5 uur. Nou, dat zorgt ik in de wedstrijd weer om. Maar dat had Oeblik en we moeten goed op Oeblik passen. Het kwikke, het snelle, dat zorgt er net echt. Maar dat komt wel. Jouw door een paas en goal uitkomt. Martijn Bartel maakt de oerstap van de Boys naar Cambuur een jaar jeder. En hij is wies met de komst van Oebele Skokker. Bij de Harkemasse Boys wie het een productief duo. Nee, dat is ook hartstikke leuk. Oepie heeft het hier natuurlijk fantastisch gedaan. En ja, ik denk dat het terecht is dat hij het nu bij Cambuur mag proberen. En tot nu toe doet hij het heel goed. Dus ik hoop dat hij fit blijft en ja, ik wens hem alle succes, dat weet hij. Ja, maar het wie een leuk duootje, Barto Schokker vroeger. Zou dat nog wegkennen? Ja, dat is afwachten. We moeten eerst alle twee onze basisplaats veroveren. En ja, dan kijken wat voor mooie dingen er kunnen gaan gebeuren. Ja, ik moet zeggen op trainings en nou ja, ik is de tweede helft en hier we hebben bepaalde momenten en dan zie ik het kwaad wel heel snel. En ja, als we er beide verzwagen kennen om sowieso in de baas te komen, dan kunnen we misschien bij Cambuur wel hele mooie dingen doen. Voor zowel Oebele Skokker als Barto zullen knakken weer om in de basis te komen. En het ideale duo werd te vormen. Cambuur is nog heel dit net wist hoe de selectie er definitief uitzien zal. Wel Drosten creëert ontjoemd aan de tijd om een VVV rond te komen. Voor mij persoonlijk is het wel, ja, laten we zeggen rond, want ik wil graag Eredivisie spelen. Maar ja, ik wacht gewoon rustig af. Ik zit hier heel goed. Ik voetbal lekker. Vorig seizoen echt naar mijn zin gehad. En het team dit jaar is ook weer ja, fijn. En ja, ervaring erbij weer alsnog. Dus ja, ik vind het heel prettig hier. Dus voor mij maakt het niet zoveel uit. Het is alleen, ja, Eredivisie is wel mijn doel altijd. Cambuur contracteerde verliezen weekend Jong en Tim Bakers. Ook nog centraal verdediger Leon Broekhoff, die bij Rode JC net ons speelingtak kwam en des in contract inleverde. Ja, een moeilijk seizoen gehad bij Roda. En nou ja, op zich had ik nog wel vertrouwen in dat het de volgende seizoen beter zou gaan. Alleen ja, al snel werd duidelijk dat er nog wat spelers bij zouden komen en dat het gewoon weer moeilijk zou worden. Ja, dan moet je gewoon voor jezelf kiezen. En Cambuur die was al vrij concreet meteen, dus nou ja, dat sprak me heel goed aan. Cambuur won mooi 4 van de Harkemasse Boys. De mooiste goal wie de 3 van Mohamed El Makrini.